Afgelopen zaterdag hield IVN Geisteren-Venray een opruimingsactie. Langs de Maasoevers werd tussen Blitterswijk en Geisteren afval dat uit de rivier komt opgehaald. Het is afgelopen winter is het 1 keer hoog water geweest en het resultaat is dat de hele oever vol ligt met allerlei afval. En we willen als IVN Geisteren-Venray niet dat dat afval doorstroomt naar de zee en zo bijdraagt aan de plastic soep. Dus wij ruimen het op voordat het naar de zee kan stromen. Wat we vinden is voornamelijk afval wat wij mensen gewoon allemaal zelf gebruiken. Dus als we niks weggooien, hoeven wij hier niet meer op te ruimen. Dat is het streven. En ik hoop dat het Rijk op een gegeven moment zover gaat dat die eenmalige plastics dat wordt afgeschaft. Want daardoor wordt die plastic soep veroorzaakt. Ik weet dat er vorig jaar in totaal zo'n 9000 vuilniszakken zijn opgehaald. Is dan de hele actie Schone Rivieren. En dat is zo'n 40.000 kilo afval. Dus dat is gigantisch, er wordt echt veel opgehaald. En dat wordt verzameld hier in een container. Dat gaat naar de afvalverbranding, want dat kun je niet meer recyclen of hergebruiken. Dat wordt gewoon verbrand. Ruim 40 vrijwilligers verzamelden zich om op te ruimen. Ze waren van alle leeftijden, van 6 tot 80 jaar en ieder met dezelfde reden. Omdat mensen zich zorgen maken. En terecht, want als je hoort steeds vaker dat er walvissen en zeehonden aanspoelen met de hele maag vol met plastic. Ook de vissen krijgen de plastic binnen. Dus uiteindelijk krijgen de mensen, als ze vis eten, krijgen ze het op hun eigen bordje weer. Dus ze eten zelf die plastic soep op een gegeven moment. Mensen maken zich zorgen. Het is ook niet moeilijk om vrijwilligers te krijgen. 1 oproep en er komen zo 40 mensen op af. En natuurlijk helpt het mooie weer ook wel. Hè? Dan willen mensen ook graag naar buiten. De actie Schone Maas wordt sinds 2013 gehouden. Sinds 3 jaar doet Venray ook mee. En inmiddels is het al uitgebreid ook naar de andere rivieren. Het heet tegenwoordig niet meer actie Schone Maas, maar actie Schone Rivieren. Want de Waal en de Rijn en de IJssel overal wordt opgeruimd.